you're connected to the trade, quote unquote, with Africa, or involved in the slave trade, you're a part of the elite society. That was not a site of shame. This was a site of a source of pride. Als jouw geschiedenis ontkend wordt, dat is eigenlijk alsof er een deel van je eigen waardigheid van je wordt afgenomen. Als ik in mijn familie vroeg van, nou, slavernij, wat weten jullie daar nog van? Nou, nee, daar moeten we maar liever niet meer over praten, want het is geweest. Heeft hij zijn moeder vrijgekocht? Nee. Nee, nee, het was broer. Zijn zus heeft hij vrijgekocht. Ja. Er is ook in de geschiedenis oorzaak en gevolg. Dus als je jarenlang mensen tot slaaf hebt gemaakt en onder druk hebt, dan heeft dat gewoon consequenties, dat heeft gevolgen. Het verleden wat je deelt met Nederland, dat is onmiskenbaar. Er loopt inderdaad dan een zwarte vrouw met een wit kindje op de arm. We moeten deze historie van ons slavernijverleden niet met suikerlaagjes bedekken en niet in beleidstaal gaan praten, want mensen moeten weten wat er is gebeurd.